Daisy, Spidey en Bjarni. En daar is Glendy. Dit is mooi. En er zit stroom op. Hey Bjarni. Mathilde en ik hebben dit maken. Wow. Nou kennen Bjarni en Spidey hier de hele dag los. Hoe cool is dat? En daar kunnen we hier op hingen. Hier zit stroom op. Perfect. En dan kunnen we daar de vriezen in van. Oh ja. Oh. Nee, ik vind hem net leuk. Wuttel? Ja, Spidey. Nou, missie geslaagd. Het is nou ongeveer jouw zo'n jongens. Ik denk nog eerst de band op bed en dan nog de hinders naar binnen. Maar uniek is het er net helemaal maar eens. Dit is er eentje. Shit mij. Maar uniek die rent maar heen en weer. Die wil gewoon naar binnen. Uniek is eigenlijk een beetje boos. Sally. En ik ken nog steeds geen naam. Iemer? Of Iemer? Iemer. Nee. Oh, cutie. Bouke hier Iemer betocht. Dus ik denk dat het maar een Iemer werd. Iemer. En ik weet dat in het Duits betekent dat heel wat anders. Maar in het Fries is het is gewoon een Friese naam. Ja, Sally. Iemer. Vind ik het ook een Iemer? Iemer. Hey. Hi. Oh. Gebeurt niks. Hey. Sally is heel erg beschermend. Voor haar valtje. Oh, Joeke, denk erom. Iemer. Iemer. Kom eens. Hé. Meisje.
Ik heb Solidaire en wat heer doen. Dan kun ze mooi haar voeltje in de gaten houden. Hé, Imer. Imer. Ik weet net. Ik ben nog even wennen. Hé, hé. Goed zo. Hé, Joeke. Zit. Goed zo. Poot. Goed zo. Ik ken niks, hé. Ik ken niks, Barry. Deze vindt de bal een beetje minder leuk als Glendy. Deze had echt zoiets van... Waarom? Ik wil gewoon hier eten. Glendy, Spidey. Oh, maar is best wel even draaien, hè?
Het is wel jongens of zo. En ik ben nog steeds een naam aan het bedenken. Samen met Bouke ben ik daar uitgekomen. Best. Daar. Kom dan. Nee? Kom eens. We nemen hem Wunder van Stalhorjes. Wunder van Stalhorjes. Omdat ze nou bij mij op stal staan. Dus net van stal de gewoon gemeten. Sally is leuk op je niet. Het is heel normaal gedrag, maar net heel leuk. En heel gevaarlijk. Oh oh. Zo beschermt ze dus haar voeltje. Wunder. Nou, ik ga naar bed. Oh, hey Uniek. Hallo. Wat doe je? Oh, nou moet ik erom denken. Nee, het net tussen je en staan. Dat bedoel ik. Sally is echt boos op Uniek. Oeh, hey. Wat doe je? Is je wel aan het skoppen? Hinders. Hey.